Hallo en welkom van op het Combel kantoor. Mijn naam is Brecht. Ik werk bij het platformsteam en vandaag leg ik u graag wat meer uit rond de werking van Varnish. Eerst en vooral, wat is Varnish? Varnish is een reverse caching proxy, maar eigenlijk om het heel wat simpeler uit te leggen, zou je kunnen stellen dat Varnish een server is die voor de webserver wordt geplaatst, waarop gecachte versies van de webpagina's worden bijgehouden en die dan uiteraard ook via die caching server razendsnel kunnen worden aangeleverd. Veel sneller dan dat de webserver zelf alle nodige berekeningen zou moeten doen. Eerst en vooral gaan we nu een test doen van een testwebsite die ik heb opgezet. Een gewone standaard WordPress op ons Managed WordPress platform, maar voor de gelegenheid heb ik Varnish volledig uitgeschakeld. In deze testwebsite zitten ongeveer een 20-tal plugins die actief zijn. Zit er demo-content van op WordPress.org, de unit-test die men gebruikt voor thema's te testen. Dus eigenlijk gewoon een vrij representatief beeld voor een standaard WordPress-site die op onze hosting cluster zou draaien. Nu, als we dit starten, dan gaan we eigenlijk eerst en vooral een commandvenster moeten openen, dus een commando- of terminalvenster op Mac. In mijn geval is het hier een terminalvenster. En de test die ik ga doen is eigenlijk met de applicatie Apache Benchmark. Dit is het standaard in de terminal. En hiervoor voer ik een commando uit, zijnde AB voor Apache Benchmark, min N 1000. Dat wil zeggen dat ik 1000 requests richting de server ga sturen. Min C 200, dus dat wil zeggen de concurrency is 200, oftewel ik stuur ze in batches van 200 stuks richting de server gelijktijdig. En vervolgens geef ik ook nog mijn URL op, zijnde https://brechtrijkaard.be en declareer ik een poort, 443 en ik wil naar de root, dus ik sluit af met een slash. Als we dit nu even laten lopen, dan zien we dat die melding gaat maken dat de requests voltooid zijn. 100 stuk, 200 stuk, 300 en zo verder, tot we eigenlijk aan de 1000 requests komen die afgewerkt zijn. En dan krijgen we de output te zien die ons gaat tonen dat de totale tijd die nodig was om deze 1000 requests te verwerken op de server, kwam neer op een 11,63 seconden ongeveer. Natuurlijk, het meest interessante is uiteraard dezelfde test gaan doen met Varnish. Nu, ik heb Varnish zo net ingeschakeld in het controlepaneel. Maar om eigenlijk een goede bevestiging te krijgen dat Varnish daadwerkelijk ingeschakeld is, gaan we eerst en vooral even een commando gebruiken, zijnde curl min hoofdletter I en dan https://brechtrijkaard.be, onze test-URL. En dan gaan we zien dat daar in de output bij komt te staan x_varnish cache cached. Dit wil zeggen dat Varnish correct is ingeschakeld en dat het antwoord ook geserveerd werd vanuit de Varnish server. Dit betekent dat Varnish intussen volledig operationeel geworden is en dat we dus kunnen verder gaan met onze test tegen Varnish. Opnieuw voer ik hiervoor hetzelfde commando uit en drukken we op enter. En dan zien we dat die requests eigenlijk razendsnel verwerkt worden. En uiteraard het resultaat is er ook naar. We zien hier een volledige verwerkingstijd van 1,41 seconden voor dezelfde 1000 requests. Dat is quasi 10 keer sneller dan onze test zo net. En dat is ook de reden waarom wij Varnish heel graag vooruitschuiven als oplossing voor het opvangen van performantie. Maar anderzijds ook voor het opvangen van grote pieken, omdat je met Varnish voor je webserver eigenlijk een pak sneller heel wat meer trafiek kan gaan verwerken, zonder dat je moet gaan bijschalen in extra webservers, extra database servers en dergelijke meer. Heb je daar nog vragen over of ben je op zoek naar een specifieke informatie rond de implementatie van Varnish in jouw specifieke website? Neem dan gerust contact met ons op en dan kunnen we samen kijken hoe dit het best kan worden opgezet voor jouw website. Tot een volgende. Dag.